doen en welkom in het Politbureau, de 3e aflevering van het politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is jong Tweede Kamerlid Aukje de Vries van de VVD. En ze zit op nummer 18 op de kandidatenlijst van de partij. Naar de gemeente hier van Ljouwert en een kwartskofje in de provinciale steden zit Ljouwerter Aukje de Vries nou 4 jaar voor de VVD in de Tweede Kamer. Ze had haar vooral dwaande met financiële onderwerpen, maar ook met zaken als de verbreding van de sluizen van Kwarnwetterzoon en de veertjensten in het Waardgebied. Kennelijk docht ze dat goed. In de deze week verste stellen VVD-kandidatenlijst stiet ze op nummer 18. En daarmee liep het ze ook naar de verkiezings van maart verzekeren van een baan in politiek Den Haag. Ja, Aukje de Vries, welkom in het Politbureau. 4 jaar hier in de Tweede Kamer voor de VVD. Redelijk onzichtbaar, heb je toch een beetje het idee, de oude manieren. Is dat zo? Ja. Nou, dat gevoel heb ik zelf in elk geval net. Mijn financiën heeft natuurlijk een bepaalde doelgroep. Daar werk ik hard aan. En voor de rest probeer ik in Friesland een heel soort te dwaan werkbezieten zo wat te lezen. En ik zijn alle onderwerpen die Friesland rekje om te bemoeien. Ja, net een hele sexy portefeuille, mag je toch zeggen. Nou, bij de VVD is financiën en belastingen is wel een wichtig onderwerp. Ja, maar dat is door zo sexy. Ja, maar goed, dat moet ik barren. En ik denk dat het een wichtig onderwerp is voor een soort mensen in het land. Het rekt een soort mensen en een soort bedrijven natuurlijk. Ik ben wel op bezoek in Friesland, zo volle mogelijk dat ik dat ken. Vind je jezelf ook een Kamerlid wat van Friesland opkomt in Den Haag? Ja, ik zeg altijd wel van, ik zit er voor heel Nederland, daar ben ik voor kiezen. Maar ik ben natuurlijk in Ljouwert en dat vind ik wichtig. Er is het soort contacten hier. Ik vind dat het benaderbaar wezen moest voor mensen, zodat ze een boodschap bij die kwijt kennen. Dat ik dingen die lip hier oorbrengen kist onder die collega's. En ik vreeg ik vaak om collega's van mij om hier eens heen te komen. Om bepaalde onderwerpen, bijvoorbeeld de sluis bij Kwarner-de-Zoon of de vaargeul bij Ameland. Om daar gewoon te schenken en te jaren van hoe dat libbet. Is dat wat jou bereikt hebben van Friesland, Kwarner-de-Zoon, of binnen oorzaken? Ik vind Kwarner-de-Zoon een wichtige. We hebben 30 miljoen euro beschikbaar gesteld als het Rijk. Dus daar kiezen nou maar verder. Maar bijvoorbeeld ben ik zaken rondom de huisvestingswet West voor de Watereilanden. Die toch een speciale positie hebben moesten. En dat is ik regelen terug een amendement van de VVD. Dat kwam te zo, laten we het eens even over hebben. Je zei van dat kun je achter mijn namen schreeuwen, zeg maar zeggen. Dat wie natuurlijk in oordepartij niet hoe mij praten. Feit bedoelt natuurlijk wel dat de provincies, de gemeente en het bedrijfsleven volgens mij betellen moet. Er zit toch iets oneerlijks in. Waarom doet het Rijk net meer? Waarom heb je net van kregen dat het Rijk meer docht voor jou? Niet meer lobbyen, maar beter lobbyen. Ja, nou ja, goed. Ik denk dat het dan een uitzondering is dat het Rijk op dit stuit om zo'n type project maaidocht. Dus ik vind het winst van Friesland. En dat is zeker niet alleen van de VVD, maar ook orenpartijen is dat natuurlijk een mooi resultaat. En ik vind 30 miljoen is echt een soort yield op dit stuit. Dus juist waar de problemen mee verder zitten in Nederland om de infrastructuur gaat, dan denk ik dat dit wel een hele wichtige stap is. Maar heel soort werkgelegenheid zit erachter. Dat kwam het zo in Zuid-Holland of Noord-Holland hier. Hier dan het volle meer yield van 3 kriegen? Dat weet ik net. Dat denken de Friesen namelijk. Ja, ik denk dat we een beetje meer van onze eigen kracht uitgaan moeten. En van de wichtigheid van het project. Als het wichtig is en het goed is voor de werkgelegenheid, dan willen wij er gewoon naar sjen als VVD. En ja, ik denk dat het nou weer een stap dichterbij is. Er moet nog wel wat barren, maar dit is wel ik vind het heel goed nice voor Friesland. Hetzelfde geldt eigenlijk een beetje voor de rotonde, het verkeersplein van die Jouwer. Ik denk dat een hoop lokaal-regionaal yield bij. Het liekt en dat is natuurlijk de eeuwige klaagzang vanuit Friesland, dat Friesland wat aan Fortnite leidt. Nou ja, ik denk dat als het juist wat voor investeringen de laatste jaren dienen binnen de Haak om de Jouwert, er wordt nog werken aan Haas, er wordt ook werken onder rotonde in Jouweren. Ik denk dat het wichtig is en daar gaat gewoon een heel soort riekschild in. En dat er dan vregen wordt vanuit de regio om het naar voren te helpen en dat er een pad voorfinancierd wordt en ik om bijdroegen wordt om het project te realiseren. Ja, ik denk dat het alleen nog maar mooi is als die gearwerking van elkaar zeuren eigenlijk, dat zeg je. Nou, het gaat net om zeuren, maar ik denk dat het gewoon van de kans nu moet gaan. Er liggen hele grutte objecten als het gaat om de infrastructuur in Nederland, als juist hoeveel files er in de ronde staat binnen. Dan denk ik dat het heel wichtig is dat er nou ook weer vrijmaken wordt voor Friesland en de sluis. Laten we een onderwerp bij de kop pakken. Rutte die zei sneu nog op een Europees congres van de liberalen. Die vluchtelingen, de migranten, sturen ze maar bootjes waarom naar Afrika. Je zegt het toch ook in de VVD een stuk verrugsing. Hoe steen jou erin? Ben je in de rin van een fjouwer die ik rugster worden?
Nou, dat weet ik net. Ik denk dat het wichtig is dat het regeert omdat de mensen veilig binnen. Dat ze een veilig plak hebben waar ze te landen kunnen. En die oerstek over de Middellandse Zee of bijvoorbeeld van Turkije naar Griekenland, die is ik heel risicovol. En ik denk dat het beter de mensen in de regio opvangen kist, zodat ze daar veilig binnen. In steeds van dat ze al die wankele en wiffe bootjes pakken, prooi binnen van mensenhandelaars. Ja, opvang in de regio is natuurlijk eigenlijk al een realiteit. Dat gebeurt natuurlijk al jaren en jaren. Het romslepen. Nou, denk ik, ja. Want bijvoorbeeld Noord-Afrika, daar is eigenlijk nog geen echte opvang in de regio. Maar het romslepen van de bootjes naar Afrika, dat is natuurlijk nog weer een stap verder. Ja. En dat is het voorbeeld dat wij bedoelen dat we het hebben over verjoksing. Is Rutte dan bezig om de populisten de wien uit de zaal te nemen, om daar toch weer wat stemmen mooi te hebben? Nee, ik denk dat het echt wel Sjen is van wat werkt het nou? Zoals van wij pakken ze wel op zodra ze 10 kilometer uit de kust binnen van bijvoorbeeld Libië. En we zetten ze dan oer. Dan spelen het eigenlijk al die mensenhandelaars spelen het maar in de kaart. En het gaat erom dat die mensen veilig binnen. En die bootjes, dat is in elk geval net veilig. En die oertocht is ik net veilig. Ben je op rugser worden? Dat is oorspronkelijk de vraag. Weet ik net. Ik denk dat ik oors naar thema Schengen is. Maar ik vind het het belangrijkste. En ik vind dat sterk naar Schengen must. Van dat mensen veilig zijn en net al je risicovolle tochten nemen moeten om maar in Duitsland of in Nederland te komen. Veilig iets dit voorop wat mij onbelangrijk. De waarde wien van populisme, net alleen terug heel Europa, ik terug Nederland, dat zien we bij de PVV. De PVV stiert op dit moment al heel skoft eigenlijk als guste partij in de peilingen en daarna volgen je hem. Is het denkbaar dat de VVD maar de PVV in een nieuw kabinet naar de verkiezing van maart stappen zo? Nou ja, we hebben tot nu toe altijd zijn, en dat zien we nog steeds van, wij sluiten nooit partijen uit. Dus PVV? Maar wij hebben al zijn van, Wilders met Wossie minder afspraak waarom nemen, want dat vonden wij echt te vier in. Dat liep het net nu te zien dat het was heel. Dat wist nooit. Dat wist nooit. Hij verhoorde het wel eens vaker van mij. Maar de AOW-leeftijd ik die in. Altijd het wel waarom, of net waarom neemt u uitspraak? Dan sluiten wij die partijen niet. Nee, dat klopt. Ja. Dan gaat de VVD net maar de PVV regeren. Nee, dat is wat wij onjoen hebben, klopt. Ja. Ja. Wat vind je trouwens van die verrugsing en de snipperpartijen, of dat mij maar alwaar altijd snipperpartijen worden natuurlijk. Jan Dijkgraaf, geen pijljuster, het hem kandideert. Nou, ze binnen nogal andere partijen. Ja. Zal het Jim skeerd man als VVD? Ik weet het net, ik vind het lastig in te schatten. Het ben wel rijden. Er is nou een hele versnippering. Nou, juist ik naar Boetenkamer is dat geen pijl mooi dwang giet. Ja, ik denk dat hun kans minder wordt nou er zo volle versnippering is. En ja, eigenlijk is ze wel alweer een beetje voor hetzelfde volgens mij. Maar ja, wat de kansen binnen de wist nooit. Dat is, iedereen begint weer op nul, is ik op de dag dat de verkiezingen beginnen. Dus het is wel hoe ze het dwang in de campagne, maar ik op verkiezingsdag. Ja, toen je hem geen skeerde, want denk je. Nee. Die versnippering. Nou ja, dat wist nooit natuurlijk. Er zullen altijd wel wat mensen zijn die vroeger misschien VVD stemmen, die nou denken van ik ga op zo'n partij stemmen. Ja. Of dat nou het meest verstandig is, dat betwijfel ik. Want ik denk, het is nog maar de vraag of ze de drempel hellen van in zit. Ja, morgen de definitieve list, Erik, van de VVD. Ook de Vries is 18e. Dat is wel wat karig, vies net? Ja, ik hier eigenlijk wel toch dat je wat heen ja, want is VVD dus, ik ben net van de Vries, want je bent de heegste Vries eigenlijk. Of de Vries nog Utens nog net mooi en dan liek halve zielste. Nou, ik ben heel eerlijk, zeg ik wie hartstikke blij met de plak. Het is zeker verkiesbaar. Ik ben een protest tegen ten opzichte van mijn vorige plak, dat wie 44, daar ben ik grootste stijger. Dus je bent beleend van jou hier solidariteit en loyaliteit? Wel. Nou ja, ze viel het wel voor. De heeft het werken en de heeft een soort dwaanwoon voor Nederland, maar ik voor Friesland. En ik denk dat dat wel schoon is, ja. Okay. Dit is even Sjen Hoed, uw cartoonist Gerke van Beek, naar uw gast schoon het. Vries. Het waren Kamerlid voor de VVD en begin ervan uit dat je dat inderdaad nog een keer hier blowen. Ik hoop je het. Ik moet wel graag in belang van Friesland dat je in de provincie blowen. Bedankt voor je komst naar het politbureau. Ja, 18e, dus op die kandidatenlijst. Dat kan nog heger of leger worden. Je verwacht je wel 18e blowen? Ja, dan is het nooit te leed. Ik ben nog een set, dus dat wordt wel wachtje en dat wordt mooi bekend. Want Safi de politbureau, we horen het bij alle keer. Aukie de Vries Wolf net op 18. Dank voor het zien en graag ontnijwieken.